ongeveer daar. Een famke van Trentje had justerjoen in de potmarkt in Ljout een pistool vond. Het famke wie mij oren bij een god van de boaiem van het wetter kon het visken, doet ze niet in het pistool op het wetter hellen. Het wapen wie laden, de politie had het mij aan ziek. Een 33-jarige zwemmer is juster om het leven kwam op Skielge. De man wie aan het zwemmen in de Noordzee en bedaarde in een zeneemde mui, een sterke zeestreming. Hier stroog de helptjes nu het wetter hellen, reanimatie kon net meer redden. De kustwacht was kogerd van muien. Bijkers kom in het geweertje in het giftspuitje in Frentse Tradiel. De gemeente broekt nog hield die gifts in het tuig op stritten, wiels er kwartlien het bij een convenant onderteken is. Daarin zei de gemeente onkruid milieuvriendelijk te bestrijden. Het liep het goed te gaan bij de kolonie Wietgodzweltjes in vakantiepark Ezelstedt. Dat blijkt uit een telling van de Zweltje-werkgroep. De parkdirecties liep wel eens minder blijd met de vogeltjes, omdat ze het onderhoud onder de huisjes in het paad zitten. Jong bleef het nog lang warm met temperaturen rond 29 graden. Komende nacht zakt het kwik naar zo'n 20 graden. Morgen eerst zinnen, later op een beetje berinterloft en er kans op flinke tongerbuien. Het wordt dan zo'n 26 graden.